Onderzoek minder valide vriendelijkheid. Kindervakantiewerk 63 jaar in Venray. Het is vandaag 17 juli, dit is het Pelemaasjournaal. Afgelopen week werd er vanuit gehandicaptenplatform Venray weer gekeken naar de rolstoel- en scootmobielvriendelijkheid van winkels in het centrum van Venray. Het enquêteonderzoek werd met behulp van stagiaires van het Raailand College verdeeld over meerdere ochtenden afgenomen. Volgens de extern projectleider van het onderzoek is het zeer belangrijk dat het centrum van Venray rolstoel- en scootmobielvriendelijk is. Er zijn best wel veel scootmobielen. Rolstoelen weet ik niet. Een rolstoel wordt meestal geduwd door anderen. Dus die mensen komen wat makkelijker binnen. Met een scootmobiel is het zo dat je laat de scootmobiel officieel buiten staan. Maar als je helemaal niet kunt lopen, is een scootmobiel ideaal dat je ook de winkel in kan. En of er heel veel zijn, ik denk wel dat het een groot aantal is. En daar komen er natuurlijk steeds meer. Omdat er heel veel ouderen gewoon niet zelf kunnen lopen, maar wel zelfstandig dan naar het centrum kunnen gaan. Tijdens de controles van de minder valide vriendelijkheid van de winkelpanden wordt aandacht besteed aan verschillende punten, zoals drempels en draairuimte voor scootmobielen. Er zijn verschillende problemen die minder valide tegen kunnen komen bij het bezoeken van winkels in Venray. Zo zorgt winkelindeling soms voor problemen. Het feit dat het begin van de winkel goed is en het eind van de winkel staan veel obstakels. Of de stoeprand is niet goed te zien, zodat iemand die slechtziend is eroverheen valt. Of de gangen zijn niet breed genoeg. Maar de winkeliers krijgen zeer zeker de resultaten te lezen. De stagiaires van het Raailand College hielpen voor hun maatschappelijke stage bij het afnemen van de enquêtes om op deze manier te helpen bij het project. De stagiaires leken het naar hun zin te hebben op hun leerzame stageplek. Je loopt hier stage bij het gehandicaptenplatform. Wat vind je van die stage? Veel leuker dan ik eigenlijk had gedacht. Ja, het is heel interessant en je leert veel. Ik had niet verwacht dat het zo leuk zou zijn, want ik had eerlijk gedacht dat het gewoon een vragenlijst is en verder niks. Maar we gaan ook, zeg maar als we klaar zijn met de winkels, dan mogen we ook gewoon weg gelijk. En ja, we gaan dan ook bespreken wat er is gebeurd en hoe de winkels zijn verlopen, zeg maar. Ik stond er eigenlijk nooit bij stil hoe dat zou zijn, maar ja, nu je deze stage doet, dan zie je wel eigenlijk hoe moeilijk het voor die mensen is. Dus ja, heel leerzaam. Op het moment lijkt het net als voorheen redelijk goed gesteld te zijn met de minder valide toegankelijkheid van de winkels in het centrum van Venray. Ook ten opzichte van 4 jaar geleden zijn er verbeteringen te zien. De meerderheid van de panden wordt door het gehandicaptenplatform goedgekeurd, maar verbetering is altijd welkom. De winkeliers zouden kunnen kijken dat hun gangpaden wat breder zijn en breed blijven. Wij vragen een breedte van 1,20 meter en dat is soms wel eens heel erg moeilijk. De winkels zullen na afronding van alle enquêtes beoordeeld worden op hun minder valide toegankelijkheid. Vervolgens zal er contact worden opgenomen met de gecontroleerde winkels. Winkels die over een goede rolstoel- en scootmobielvriendelijkheid beschikken, zullen net als voorheen een vignet voor de minder valide toegankelijkheid van hun winkel ontvangen. Standhouders, ondernemers en winkelend publiek waren het er maandag roerend over eens. Venray kan terugkijken op een geslaagde jaarmarkt met veel bezoekers. Opvallend was echter dat het aantal standhouders beduidend lager was dan voorgaande jaren. Ook dit jaar was er weer een combinatie van de marktkramen van de weekmarkt, standhouders die ieder jaar weer terugkeren in Venray en activiteiten. Maar in vergelijking met vorig jaar stonden er in de grote straat minder marktkramen. In totaal waren zo'n 20 standhouders minder aanwezig. Het publiek genoot echter met volle teugen. Bij jongerencentrum De Bie vond zaterdagmiddag de opening plaats van het nieuwe Street Workout Park van Venray. Het initiatief voor de realisering van het park lag bij Martijn en Jack. Zij openden samen de nieuwe sportplek. Street Workout is een nieuwe sport die vooral onder de jeugd erg populair is. Beoefenaars van deze sport voeren in openbare ruimtes verschillende acrobatische en sportieve stunts uit. Het Schouwburgplein in Venray stond afgelopen zaterdag de hele dag in het teken van spelen. Juniorkamer Venray organiseerde dan namelijk de Speelstad. Een afgebakende speeltuin midden in het centrum van Venray. Voor slechts een kleine bijdrage konden kinderen naar hartelust spelen in de ballenbak
springen op de springkussens en ritjes maken op de draaimolen. Hoewel de speelstad is opgezet om geld op te halen voor een goed doel, moet het doel nog gekozen worden door de leden van de juniorkamer. De eerste editie van Speelstad was een succes. Het evenement leverde een bedrag op van maar liefst €4.000. In Hartje Venray vond zondag de 5e editie van de Kunstvladder Kunstmarkt Venray plaats. Ook dit jaar presenteerden zich bijna 100 kunstenaars met hun werk op het Schouwburg en het Seniusplein. De kunstmarkt wordt georganiseerd door Jolanda Nabbe uit Smakt met de hulp van haar familie. De bezoeker kreeg de mogelijkheid om in gesprek te gaan met de kunstenaar, de kunst te bewonderen, zich te laten inspireren en eventueel een kunstwerk te kopen. In totaal 97 kunstenaars presenteerden zichzelf en hun werk. Er waren ook verschillende kunstenaars aan het werk. Afgelopen maandag is de 63e editie van Kindervakantiewerk Venray van start gegaan. Dit jaar doen maar liefst 650 kinderen mee aan het jaarlijkse programma. 160 man leiding, 25 man organisatie en 100 ouders hebben samen hard gewerkt kindervakantiewerk mogelijk te kunnen maken. Na vele jaren kindervakantiewerk is het doel van de activiteitenweek voor kinderen nog altijd hetzelfde. Kern is hetzelfde gebleven, een hele leuke activiteitenweek organiseren voor de kinderen uit Venray. Met als oorspronkelijk doel die kinderen die anders niet op vakantie hadden gekund. Ieder jaar heeft kindervakantiewerk een leuk thema. Dit jaar staat de week in het teken van in 5 dagen de wereld rond. Hier werd op verschillende manieren aandacht aan besteed. Alle kinderen en leiding hebben een mooi paspoort gekregen. En die moeten ze altijd bij hebben, want als je op reis gaat, dan moet je je paspoort hebben. En we hebben douaniers die hier rondlopen, die dus de hele tijd gaan controleren. Dus zo komt dat steeds terug. We proberen de landen terug te laten komen in de spellen. Dus per dag hebben ze een thema van een land. Op de eerste dag van kindervakantiewerk waren er allerlei leuke activiteiten voor de deelnemers. De meeste kinderen vonden het erg leuk dat ze tijdens kindervakantiewerk nieuwe leeftijdsgenootjes leren kennen en hadden het erg naar hun zin bij de verschillende activiteiten. Hoe zit het bosspel precies in elkaar? Nou, je hebt douane en je hebt de smokkelaars. De smokkelaars proberen sleutels mee te nemen van die kant. En die moeten ze daar brengen. En de kinderen met de lintje, die moeten ze, dat zijn de douane en die moeten ze proberen dan de sleutels te pakken. Die moeten ze dan samen tikken. En dan moeten ze de sleutels geven en dan moeten wij ze daar inleveren. En wat vinden jullie van het sleutelspel? Leuk. Vooral om iemand anders af te tikken. Ja. Die je niet kent. En wat vinden jullie nu al zo leuk aan kindervakantiewerk? Springkussen en springkussen. Jij ook springkussen? Als we tegen elkaar wedstrijden doen met z'n tweeën. En dat is heel leuk. En soms doe je het met één groepje en soms doe je het met twee. Maar deze keer doe je het met 2. Na de afloop van deze editie van kindervakantiewerk zal de week door de organisatie geëvalueerd worden om met behulp van de opgedane kennis aan de plannen voor volgend jaar te beginnen. Voor de organisatie is het vooral belangrijk dat kindervakantiewerk een gezellig evenement blijft en dat de kinderen gelukkig zijn. Gewoon heel veel plezier hebben met elkaar, want dat staat voorop. Nieuwe contacten maken, want alle kinderen zitten in gemengde groepjes met kinderen die ze ook nog niet kennen. En ja, daar gaan we voor. Als we die lach bij die kinderen op het gezicht zien, hebben wij een goed gevoel. De kinderen leken het in ieder geval erg naar hun zin te hebben. Sommige kinderen vonden het zo leuk dat ze 1 uur na de start al van plan waren om volgend jaar weer mee te doen. Ik ga nou in één keer alle jaren meedoen. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Volgende week is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Morgen wordt het tropisch warm met een maximumtemperatuur van 32 graden. Het blijft droog en het wordt drukkend warm. Zaterdag wordt het zelfs nog een graadje warmer. Zondag ontstaan er onweersbuien, waardoor het iets afkoelt. Ik wens u nog een fijne avond.